We hebben dat staan op ons tweede kerstalbum. En ik vind het leuk om daar iets over te vertellen. Ik ben recent in New York geweest. En dat hangt een beetje samen met een liefde voor New York. We zijn er namelijk met de 3J's 4 jaar geleden geweest. En dat was ter voorbereiding van Vrienden van Amsterdam. We moesten daar wat beelden schieten. En dat was ook in de ten tijde van het... Ja, daar begon een beetje het inspiratieproces voor dat kerstalbum dat we toen die zomer daarna gemaakt hebben. En dat lied waar ik nu over vertel, dat gaat over het feit dat we in New York destijds, in die koude, het was op Thanksgiving, dat we daar veel te veel daklozen, veel te veel mensen die echt heel erg in nood waren, daar gewoon op straat tussen alle rijkdom zagen. En we schreven naar aanleiding van die trip, schreven we die zomer daarna twee kerstliedjes die daar een beetje over gingen. En vorig jaar, geloof ik, keek ik ook naar een programma van Bo van Erf van Doorns. Dat ging over, hij gaf mensen, daklozen, een platform. Vertel me nou eens jouw verhaal. Hoe is dit zo gekomen? Ik heb daar een aantal afleveringen van gezien. En ik moet zeggen, dat heeft me bijzonder aangegrepen toen. Omdat altijd als je, zelfs als je in New York bijvoorbeeld in zo'n metro zit. Iedere keer als je in een metro zit, dan zit er wel iemand tegenover je of naast je waarvan je denkt, jeetje, die zal wel wat meegemaakt hebben of dat ziet, eigenlijk denk je ook wel eens, dat ziet er niet uit. Weet je, vaak drugsgebruikers, daklozen, in een heel slechte staat. En toch denk ik dan iedere keer, weet je, wat is nou jouw verhaal? Hoe heeft het zover kunnen komen? En daar gaat dit volgende niet over. Wat is jouw verhaal? Neem een wijntje en laat het erover hebben. Tell me your story. Story.
let you dance.